De uitgaven per maand voor de regering liggen hoger dan 1,8 miljard SRD. Echter is dit niet het compleet plaatje. Dit liet minister Stanley Ragubashing vandaag weten in de Nationale Assemblée tijdens de behandeling van de supplementorenbegroting 2023. Het bedrag van 1,8 miljard SRD legt echter een financiële druk op de kas van het ministerie van Financiën en Planning. In dit bedrag zijn geen onvoorziene zaken, calamiteiten, vonnissen en dergelijke opgenomen. De bewindsman gaat in op de extra onkosten voor de staat. Exclusief Safe City project, exclusief e-government, exclusief de kosten van ambassades, die zijn 1,5 miljoen US dollar per 2 maanden. Exclusief commissiegelden die 8 miljoen per maand bedragen nu. Dus wij hebben maandelijks 1 miljard 833 miljoen nodig. En wij hebben inkomsten 1,4 miljard. Ik kom dus elke maand, wij komen elke maand 433 miljoen tekort. We komen elke maand 433 miljoen tekort. Voorzitter, en dit plaatje is niet het complete plaatje, omdat hierin bijvoorbeeld, dit is goede cashflow. Dit is kas in, kas uit. Hierin zitten bijvoorbeeld geen schuldaflossingen aan de grote schuldeisers. Een aflossing aan het IMF, een aflossing aan de IDB, de Wereldbank, aflossing aan de Caribbean Development Bank. De aflossing die ik maandelijks moet plegen aan de centrale bank, 387 miljoen op 1 post bij de centrale bank, die zitten hier niet in. Ragubashing zei verder dat de 1800 SRD die uitgekeerd wordt aan minder begunstigde burgers niet bedoeld is om volledig te voorzien in hun levensonderhoud. Dit bedrag is niet veel, maar is volgens de bewindsman slechts een aanvulling in het levensonderhoud van de minder draagkrachtigen. Voorzitter, is het veel? Nee. Voorzitter, is niks? Nee. Het helpt arme mensen behoorlijk. En voorzitter, ook voor medische zorg. We weten dat ook hier is de vraag gesteld, en die vraag was terecht. Hoe komt het dat we betalen voor medicijnen waar we recepten voor hebben? Ja, ze stijgen soms. Soms moet je het bijbetalen. 450 per maand. Die 1800 is opgebouwd uit deze 7. En het is zeer, zeer zorgvuldig berekend. Het stelt arme mensen niet in staat om hun luxe te leven. Maar het stelt arme mensen wel in staat om met die 1800... aanvulling te krijgen dat als je er verstandig mee omgaat, dat je er iets mee kan doen voor je gezin, voorzitter. Minister Ragubashing benadrukt dat alles erop wijst dat we als land langzaam maar zeker uit de crisis komen.